Mag je als raadslid meebeslissen over het toerisme in de gemeente als je daar zelf in werkt? Mensen kunnen toch snel gaan denken van ja, jouw mening of de mening van jouw fractie is ingegeven door het feit dat jij zelf hier ook aan verdient. In onder meer Veren is dat aan de hand. En verder in het Zeeuwse nieuws. Een oplossing voor het rivierkreefjesprobleem. En rijdt er een eiergooier over de kering. Goedenavond. Regelmatig verzuchten inwoners van de gemeente Veren dat het in de zomermaanden wel erg druk is met toeristen. En dus kijken ze dan naar de gemeente om daar paal en perk aan te stellen. Maar hoe gaat dat in een gemeenteraad waar 1 op de 3 raadsleden belangen heeft in die toeristische sector? Fractievoorzitter Peter Meijs van PvdA GroenLinks heeft een B&B die €110 per nacht opbrengt. In hetzelfde gebouw verhuurt hij ook een vakantiewoning. In het hoogseizoen goed voor ruim €1000 per week. Dus goede inkomsten. Je hoeft niet heel veel meelijden te hebben met dit soort ondernemingen. Raadslid Patrick Sins van de partij Hart voor Veren heeft een surfschool en een sportwinkel in Domburg. Ook hij is afhankelijk van het toerisme. Domburg is een dorp met iets meer dan 1500 inwoners, dus we hebben wel wat lokalen natuurlijk die bij ons komen. Maar in de basis moeten wij het echt volledig van het toerisme hebben. De gemeenteraad van Veren moet regelmatig besluiten nemen over toerisme. Beslissingen die direct de ondernemingen van deze 2 raadsleden raken. Maar er is volgens hen geen sprake van belangenverstrengeling. We hebben daar binnen de gemeenteraad, maar zeker ook binnen de gemeente, hebben we daar open gesprekken over gehad met elkaar. Met alle fracties bij elkaar. Het is ook een stukje integriteit waar we het over hebben. En daar moet je gewoon heel goed naar kijken. Als het iets is waar je zelf flink bij betrokken bent, dan laat je, als het kan. Als je een eenmansfractie hebt, is dat moeilijker. Maar we hebben gewoon afspraken in de fractie dat dan een collega het woordvoerderschap doet. Maar de VNG is streng. Een raadslid mag niet deelnemen aan de beraadslaging of stemming over een aangelegenheid die hem rechtstreeks of middelijk persoonlijk aangaat, of waarbij hij als vertegenwoordiger is betrokken. Gewoon niet doen dus, zeggen critici. Als je echt gewoon bijverdient of verdient aan het toerisme, dan zou ik, als ik in die positie zou zijn, zou ik ook tegen mijn fractie zeggen: jongens, besluiten jullie er zelf over. Ik bemoei me er even niet mee, want ik wil jullie het ook niet moeilijk maken. Want ik kan me ook voorstellen dat als jij in de fractie zit met iemand die eraan verdient, dat die relaties ook ingewikkeld zijn. Hè? Dat je het gevoel hebt van ja, dan ga ik het brood uit de mond stoten omdat ik tegen verdere uitbreiding ben. Maar volgens raadsleden Meijs en Sins heeft iedereen altijd wel een belang. Hoe moet je dan bijvoorbeeld de hondenbelasting zien? Kun je actief zijn bij de muziekvereniging als je in de gemeenteraad zit? Want die krijgt subsidie van de gemeente Veren. Moet je dan in je glazen hok gaan zitten heel de dag als politicus? Nee, juist niet. Er wordt ook van ons verwacht dat we voeling hebben en inzicht hebben in wat er in de maatschappij gebeurt. Ik denk dat je als ondernemer zijn, in mijn geval en ook als gemeenteraadslid, dat je heel duidelijk moet kijken waar zit die belangenverstrengeling. Ben ik direct belanghebbende of niet? Plus wat ik ook heel simpel doe, als er iets is waarvan ik denk, dat schuurt er een beetje tegenaan, overleg ik het eerst binnen mijn fractie, binnen Hart voor Veren. En daarna is het ook zo dat we een contactpersoon hebben binnen de gemeente zelf, waar we nog eens de casus voor kunnen leggen. Dus er zijn allerlei stapjes die je kan nemen voordat je tot een beslissing komt uiteindelijk. 2 mannen zijn veroordeeld voor het dumpen van drugsafval op verschillende plekken in Zuid-Beverland. Dat heeft de rechtbank in Middelburg vandaag besloten. De mannen zouden 5 grote vaten en 14 jerrycans met chemicaliën gedumpt hebben bij de zeedijk van Borselen. En bovendien zouden ze drugsafval gedumpt hebben in Overzande en Zeer-Arendskerke. De man van 44 moet 2 jaar de cel in, de man van 25 een ruim jaar. Met de onthulling van een informatiebord is er meer aandacht gekomen voor het met harde hand neerslaan van protesten van Molukkers in Westkapelle in de jaren 50. Naar de burgemeester van toen, Meinhard Tiedeman, is in Blaricum een plein vernoemd. Maar voor zijn donkere kant was nooit aandacht. Tot nu. Ik vind het juist heel mooi, niet om geschiedenis weg te poetsen, maar om het in perspectief te plaatsen. Om de dialoog aan te gaan met mensen. En daarmee kan je het juist levendig houden. En dat denk ik dat mooier is nog dan wanneer je het bord weghaalt en dan heb je het er nooit meer over. De initiatiefnemer van het bord, Pierre Pouchet, is tevreden met het resultaat. Ik vind het een prachtoplossing, ik ben er heel blij mee. Als mensen erover gaan praten, wie is het, wie was het, wat is er gebeurd, dan ben ik al blij.
Het zal je maar gebeuren. Fiets je rustig over de stormvloedkering, word je ineens bekogeld met eieren. Het overkwam Marco Arkenstein uit Burghaamstede. Hij is inmiddels al 6 keer geraakt en vindt dat de dader nu maar eens gepakt moet worden. Gisteren was het goed raak. Marco kreeg een ei onder zijn oog. Nu ben ik gewoon blauw en beurs. Maar als die iets meer naar links is en ik heb hem in mijn oog, dan denk ik dat ik nooit meer zie. De eierresten zitten nog op zijn shirt. Continu is Marco op zijn hoede. Een relaxte rit over de stormvloedkering zit er niet meer in. Het is altijd verkeer vanaf Burghaamstede naar Kampeland, want dan zitten ze het dichtst bij de parallelweg. En dan zit ik uit mijn ooghoek al te loeren op een auto met een open zijraam. En als dat is, dan is het 9 van de 10 keer dat er een ei uitkomt. Marco heeft de politie gebeld en hij is niet het enige doelwit. En dan blijkt dat er al 8, 9 gevallen zijn die bekend zijn van mensen die geraakt zijn door eieren. De politie had het ook over eventueel poging tot doodslag. De eiergooier is volgens Marco al maanden bezig. Sommige mensen vermijden de plek, maar hij doet dat niet. Het kan toch niet zo wezen dat ik op een gegeven moment ergens anders moet gaan fietsen omdat er een idioot in een auto zit die denkt dat hij moet gaan terroriseren. Dat ga ik niet meedoen. Om bewijs te verzamelen heeft hij een camera op zijn helm bevestigd. Als de eiergooier op beeld staat, gaat Marco ermee naar de politie en dan hoopt hij dat het stopt. De Borselen Sloepoort Cup heeft ook voetbalclub Goes weten te strikken. En daarmee doen alle 3 de 3e divisieclubs mee aan het voorbereidingstoernooi voor het nieuwe voetbalseizoen begin augustus in Nieuwdorp. Bij geen enkel ander Zeeuws toernooi is dat het geval. Alle 8 elftallen spelen 1 wedstrijd van 90 minuten. Trainer Daan Eikenhout is per direct gestopt bij voetbalclub Zeelandia Middelburg. Hij zou aan het einde van het seizoen stoppen, maar gaat nu toch al eerder weg. Voor de rest van het seizoen zoekt Zeelandia nog wel een nieuwe trainer. Vanaf volgend seizoen staat Kevin Hollander voor de groep. Een omgewoelde bodem, troebel water en bij Sluis zelfs een lekkende dijk. De Amerikaanse rivierkreeft is een ramp voor de natuur. En amper te bestrijden. Maar er is hoop. Vanuit Flevoland. Is dit nou een beetje een reguliere vangst, Joost? Ja, dit is een vangst die wij hier regelmatig doen. Het zijn Amerikaanse rivierkreeften. We tellen dus de aantallen en we kijken ook naar dieren die een kleurmarkering hebben. Want daarmee weten we hoeveel zitten er nu nog in het water van de dieren die we weg willen vangen. Ja. Jij bent ook een van de ontwikkelaars van die Craybar, want zo heet dit apparaat. Hè? Wat doet het nou precies? Ze worden gevangen in een val. Die val die staat op de bodem. Daar worden ze heen gelokt, kruipen erin. Kreeften kunnen er niet meer uit. Vissen en andere dieren die in het water leven kunnen er wel uit. Vervolgens zoeken ze een uitgang. En die uitgang vinden ze door een buis. Nou, die buis die is aangesloten hier op deze bak. En vervolgens komen ze in deze bak terecht. Waar ze dus beschikbaar worden voor de vogels die ze hier makkelijk uit kunnen eten. Ja, dus het fungeert eigenlijk ook als een soort voederbak voor de vogels. Ja, deze die heeft nu een mooie deksel omdat we het onderzoek hier doen. Maar op een andere locatie hebben we de deksel eraf. Kunnen de vogels erbij en die eten dan vervolgens de kreeftjes uit de bak. Zou je het andere waterschappen in Nederland aanraden om dit ook te gaan doen op deze manier? Zeker op plekken waar je lokaal dus echt problemen hebt. Want het scheelt menstijd, het scheelt geld. De vogels, de reigers, de meerkoeten, de otter, die helpen allemaal om die kreeften te vangen. Ik zou het absoluut aanraden. Bij mij hier in de studio aangeschoven 5 rivierkreeftjes en ook Anke Tanihatu. Anke, daar gaan we het zo even over hebben. Maar eerst even over het probleem aan zich. Want dit was de situatie in Flevoland. Hoe groot is het probleem bij ons? Nou, iets minder groot nog wel. Bijvoorbeeld de Damse Vaart in Sluis. Daar is een soort gatenkaas gemaakt van die damwand daar zo. Maar inmiddels duiken ze op allerlei plekken waar zoetwater is en zelfs ook brakwater in Zeeland. Overal zie je ze verschijnen. En ja, ze horen niet. Het zijn exoten, om zo maar te zeggen. En er zijn trouwens wel andere die we daar zagen in Flevoland dan deze die ik hier heb. Ik haal er even eentje uit. Dit is de rode Amerikaanse rivierkreeft. Maar die richt net zoveel schade aan. En die vrouwtjes, ik weet niet of dit een mannetje of een vrouwtje is, daar ben ik niet zo in thuis hoor. Die kunnen wel 600 eitjes per keer leggen. En ze hebben geen natuurlijke vijanden, behalve wat
een verdwaalde reiger eigenlijk. Nou, dan kan ik mij helemaal voorstellen dat ook het Zeeuwse waterschap geïnteresseerd is in zo'n proef zoals in Flevoland. Ja, ze volgen dat experiment met heel veel belangstelling, maar ze hebben eigenlijk nog geen besluit genomen. Ze moeten echt nog kijken of het ook in Zeeland, ik zet hem even terug, ook in Zeeland van toepassing zou kunnen zijn, maar daar zijn ze nog niet uit. Nee, toch nog even deze 5 hier in die kom. Wat gaat daarmee gebeuren? Ja, ze hebben geen natuurlijke vijanden, maar eigenlijk hebben ze die wel, wij. Want ze schijnen erg lekker te zijn. Dus met een beetje knoflook en een uitje, wat zout en peper, denk ik dat het met deze wel goed komt. Anke, dankjewel en eet smakelijk. Het was een prachtige start van de dag met een zwakke tot matige wind. Maar in de loop van de dag nam de wind toe en kwam er ook wat meer bewolking. Morgen is het meestens bewolkt, geregeld valt er wat regen, soms zelfs een flinke bui. In de loop van de vrijdag klaart het dan op en ook het weekend ziet er wat dat betreft veelbelovend uit. Online dan bij ons aandacht voor The Passion, want de cast van de editie van Terneuzen is bekend. En daar zitten bekende namen tussen als Eddie Zoe als Judas en Richard Groenendijk als Pilatus. Wie de rol van Jezus en Maria gaan spelen in Terneuzen, dat vind je bij ons allemaal online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel mooie woensdagavond.